Goedemorgen, welkom bij Fijn Weekend. Vanaf Sittard van de Maart. Het is 19 maart vandaag, Sint-Joep. Alle Joepen, Job, Jozef hebben namen zeggen, proficiat. We gaan eens laten zien wat hier allemaal los is voordat de maart begint. Het is nu, laat zo het zien, 6:30. We zijn vroeg opgezongen, iedereen is de kruimpjes nog op het boeren. En laat ik me verrassen. Een goede uitzending, Geert-Jan, sterkte, want het is erg vroeg voor dich ook. We gaan er tegenaan. Kom op, kijken. Goedemorgen, je bent de kraam op het bouwen voor de Sint-Joepmarkt. Ja. Wat verwacht u ervan vandaag? Ik hoop heel goed. Het is zaterdag, het is een mooie dag, het is droog. Ja, niemand hoeft verlof te pakken. Dat bedoel ik. Ja, oké. dat is heerlijk. Blijf droog. En blijf hopen dat het droog blijft. Doen jullie wel voorzichtig, want je moet er nog de hele dag hier, hè? Wat zijn jullie, hebben je vlooiencircus of wat verkopen Nee, jullie? daar lijkt het wel op hoor. Ja, ja, hè? ja, Ja, wij zijn de verkapte Action. Oh, oké. Alleen goedkoper. Nog goedkoper? Nog goedkoper. Mijn god. We hebben nog een pand daar leeg staan van V&D, misschien kan je Dat zou, ja, ik heb het gehoord. Ik ben voorzitter van de afdeling standwerkers. Wij verzorgen hier altijd dat ook de standwerkers deze kant op komen. Standwerker, kan je dat leren of moet je dan ben je ooit zo stand- geboren? Of, We hebben er ooit een keer een grammofoonplaat van gemaakt, zo lang geleden al. Maar als standwerker word je geboren en als van de standwerker ga je zangeres dood. zonder naam? Nou, ik weet ook uit Limburg. Hè? Dus het is eigenlijk al het goeds komt uit Limburg, Ja. om het zo maar te zeggen. Maar wat moet ik kunnen of kennen als ik standwerker wil Nou, zijn? het belangrijkste van een standwerk is dat hij door middel van een verkoopverhaal de mensen gaat interesseren. Kijk, er komen bijvoorbeeld mensen nu de stad in en die willen bijvoorbeeld een stukje kleding kopen. Ja. Die komen dan met een dwelstok thuis. En dat was eigenlijk helemaal niet de bedoeling. Maar dat is- Maar omdat ze die standwerker tegenkwamen die ze aansprak. Kijk, en dat is ook het leuke en dat is ook de toekomst, wat ook het winkelen moet gaan worden. Kijk, wij zijn entertainers. Ja, ja. Wij entertainen de mensen. De mensen gaan met een lach en een traan gaan ze hier van de kraam af. Ja. Nou, dat is toch het mooiste wat Ja, er is, het als je mooiste. mensen kan laten lachen. Wij komen straks even je verhaal aanhoren en dan geef je mij maar een snel cursus. En dan probeer ik ook een Sopgenotdoekje te verkopen. te verkopen. En dan zien we wel of ik een Nou, geboren dat is, standwerk... Maar ik doe het wel in het Limburgs, in dialect. Je mag het ook in het dialect doen en dat vind ik ontzettend leuk. En ik ben benieuwd hoe het je dan afgaat. voor je meegenomen. Ook nog, en om je Ja, te betalen. heeft u een hele lieve man, mevrouw? Hebben. Ja, ja. Je knipt vanavond de bodem uit. Ja? U trekt hem als hemdje aan. Mevrouw, hij komt heel dichtbij te staan. Meneer de Spekkerman, hoe lang staat u al hier op de... Ik ken u nog vanaf dat volgens mij een klein jongen. Hoe lang staat u al op de Moest ik nog aan de Sint-Joep? rand vasthouden? Ja, Zo, ja. Ik kom hier nu 28 jaar. Ik heb vroeger nooit naar je verhaal geluisterd. Ik heb alleen maar naar die spekjes gekeken. De Dus rest, ik was helemaal niet interessant. Toen ik zo groot verhaal was, geleden. nee, dat boeide me helemaal niks. Nee, Maar die die spekken, die tuut met spekken. De spekken is de spekken. tuut. En weet je wat het is? 2 keer tuut? Ja, tuut. Nee, dan moet je opletten. Er komt er een auto Er aan. komt Kijk, er een ja, ik auto heb het aan. even uitgelegd en dat kan. Maar red je hier wel zo bij radio of tv? En hij kijkt gewoon maar eens aan stille mee, hè? Ik ben nu even voor popzak, zeggen ze hier. Ja, ja, ja. Ik weet even niks te zeggen. Nee, maar maar dat is nog goed ook. ik ga me nog gewoon even Mijn bedenken. tanden is ook erg blij, maar dan komen er geen decibellen Nee, voorbij. ja, kijk, Zie je wel, dat zo bedoel ik. makkelijk is het. Volgens mij kan er hier nog een uur blijven staan. Het Ja, shot ja, net ja, dan nu, met haar. Maar hij moet verkopen. Want chocola is ideaal voor vrouwen. Ja, ja, daar kan je alles van overhouden. Bij de eerste hap zit een slaggemacht, jongen. De pudding ben je verloren van je vrouw een grote mond. In je jas en op je broek Maar je allemaal moet vlekken. het kapje eraf doen. René, wat leuk dat ze er best doen als kunsthistoricus in het verkeer, gewoon dat cultuurbewaker. Ik hoop ik bezig ben met wat zit er los is. Wat Ja. er viert en waarom we dat wilt vieren. Oh, kijk, Ja. de eerste vraag. Wat is Sint-Joep? Nee, waarom hebben Sint-Joep? Je moet denken in de tijd dat de Fransen hier waren, hè, de tijd van Napoleon. Die moest je niks hebben van kerken, kloosters en dergelijke. Die hebben toen alle kloosters opgeheven. Maar de Dominicanen hier in Sittard, die houden een grote school, een Latijnse school. Met heel veel studenten die dus houden, ook van ver buiten Sittard. Die dus ook hier in de stad woonden, leefden, hun Is dat hier op de, Ja, hier op de markt. Op de markt, ja. Er worden ze ook in de ene keer gans opgeheven, wie die paters weggingen.
En ja, dat betekende inkomstenderving voor de stad Sittard. Want al die studenten die moesten wonen, die huurden die kamers, et cetera. Ja. Dus die inkomstenderving die moest weer opgevangen. En toen hebben de Fransen ervoor een jaarmarkt ingesteld. Een paar jaarmarkten zelfs. En de Sint-Joep, ja. En de Sint-Joep is er nog een overblijfsel van. Is eigenlijk als een soort compensatie voor het financiële leed wat toen is aangedaan. Het is een soort, noem het een nationaal feest. Hè. Dat is Koninginnedag in gans Nederland. Sint-Joep is een dag verzitterd. Waar iedereen zich weer treft. Even weer de sfeer opsnoef van vastelavond ook weer. Want het wordt vandaag groot geslag. Flinke laarmakerie. De lui van Boete af, de Schankwerkers, die hebben ook gezegd van, ik wil gewoon naar Sittard en laten we eens even flink doorzeggen. Ja. En dat gebeurt hier ook. En het is gewoon even een dag waar op de Sittarders zijn. We moesten even denken in een tijd dat we nog geen televisie hadden, geen andere wat zetjes wordt hadden. dat fijn, hè? Hey, Wat wordt dat fijn? Geen televisie. Geen televisie, geen wifi. Bereik met de klote wifi. Bah. Oké. Dus nou, dan kunnen we nu even, nou, dat was zo, even uit die husken. En dan wordt een beetje een strijd tussen de jongens van Sittard en jongens van Boete A van de Dorper. Die gingen mispelen. Heb je dat eens gehoord? Nee, nooit. Ja. Mispelen, nee. Ja, dat mispelen wordt een feest hier. En dan gingen we naar de Sint-Joep, naar de markt. Dan gingen jongens uit de dorp rondom Sittard her en we Sittard zelf op een paard. En die gingen elkaar dan bekogelen met van die mispelperkjes. En dat wordt een beetje rot in deze tijd al. En dan gingen ze elkaar bekogelen en dan zakten ze van ja. Hoe gebeurde dat dan? Hier op de Hier op de markt en rondom de markt, overal. Ach, gek. Ja. Met paard? Met paard. Oh, Ja, toen koos je een paard op de markt. best toen nu aan het vertellen. Ja, serieus, echt. Het moest Maar wat deed je verder? Die verzitterd, wat deed je verder? dat deden we net gewoon met en daarna komen we de café in. Gewoon samen, Ja, gezellig. gewoon lekker samen de café in, maar er worden ook met het mispelen worden ook meteen alle leid en alle street Oh, wordt wat vergeven. leuk. En dan koos je met een scholenlei het schuitvuur in. We zitten hier boven de gat. René, ik dacht het volgende. Maar eerst Lei het vroeger een liedje geschreven over het meisje van Sint-Joep. En dat gaat zo. Sint-Joep, Sint-Joep, het meisje van Sint-Joep. Ze leeft tot de flaneren, mijn hartig gong marcheren. Sint-Joep, Sint-Joep, het meisje van Sint-Joep. De lupkes rood, het hart van God. bloep, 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 Sint-Joep, laten we dat. Goed, Lei, bedankt. René, de wagen met vooral met dat vasten en dat eten Ja. en dat drinken, wie zit dat? Je moet denken, Sint-Joep valt meestal in de vaste tijd. Ja, Ja, met vasten mogen ze niet buitensporig eten, niet drinken eigenlijk. En in dat tijd, tot een aantal jaar geleden, 50 jaar geleden of zo, kregen de lui van Sittard dispensatie in de vaste tijd om met Sint-Joep te mogen eten en te Van mogen waar? drinken. Van waar? Van de dijken. van den Dijk. Ja, van de dijken. Hey, dat laten we eens geen 2 keer zeggen, meneer den Dijk, bedankt. René, ook bedankt om een fijne Sint-Joep. Sint-Joep. Hey, heerlijk. Welkom vanaf de Sint-Joep. Ja. We hebben hier vandaag weer met 200 standwerkers zijn we paraat om de mensen op een hele leuke wijze het theater van de lach te geven. Maar wat ik nou leuk vond, is dat ik voor het eerst van mijn leven nou eens iemand heb die zegt ik wil het vak standwerken leren. Ja, ja. Nou, dan ga ik hem leren. Ja, Basisregel 1. ja. Ja? Wat moet Is ik het doen? A, B, C. A, B, C. A, B, C. A, B, C. Ja. Aandacht, belangstelling en communicatie. De aandacht is voor die mevrouw die daar staat. Ja, die Dag mevrouw. Ja. Kom, het gaat korter bij je. En, Kom eens wat korter mag, bij je. mag ik u die doekjes aanbieden om de bril te doen? Doet u de bril er maar eens mee. Hij Hij is net gepoetst. Ja, gaat er nog maar een keer overheen, er zal een wereld voor je open gaan. Echt waar. Ja? Nee, altijd Nee, zelf dat moet- laten moet ik doen. nou ook met een vinger, Nee, altijd zelf Oh, laten sorry. doen. Oké, Weet je waarom je het zelf moet laten Nee, doen? echt niet. Kijk, wij zijn altijd de mannen van de fratsen, ons geloven ze niet, hè? Nee, ja, Kijk, dat wij heb ik lullen toen natuurlijk zo, als de ja, beste en dat dan heb zeggen ze, ja, dat geloof het nooit, hè? Maar op het moment dat je het doet, dan wordt het ook gelijk schoon, weet je wel? Ja, en nu? Nou, nu gaat er een wereld voor die meneer open. Hallo. Er gaat echt een wereld over. Dat stop ik nu met een vinger in de zwitsal. Dat ruikt lekker van de babyvoetjes. Dat is dat Duitsje was toen de bril met gepotst hè. En dan veeg ik nu de vettige krom. Zo er vanaf. De zuster niks, zelfs de vettige krom, wat bij dik van de bril afkomt, is helemaal weg. Zuster niks meer van. Geweldig. En moet ik er nou in een tuur doen en een prijs zeggen en verkopen? Die moeten ze te kopen of nee? Nee, je moet altijd die doek weer in die meneer zijn hand geven. Oh, hier heb ze en een dan doek. moet je weer een beetje Zwitsal erop smeren. Dan moesten we... Ja, dat doen ze in Den Haag. Dan lopen ze ermee weg. Ja? Nou, Oh, doe daar nog een komt keer- hij vandaan. Doe nog een keer een beetje vet eroverheen. Ja.
En dan laat je het die meneer zelf nog een keer doen, want dan weet je zeker Ja, dat het gezellig. werkt. Ja, oké. En pak hem er gewoon zo overheen. Kijk, zie je zelfs Kijk. de klanten kunnen ermee werken. Kijk. Dan moet je toch wel een goede doek hebben, hè? Hey, dit gaat me niet lukken, hè. Dit ga ik niet, dat krijg ik niet van elkaar. Ja, die juffrouw en die meneer die waren echt niet van plan om die doekjes te Nee, kopen. best gek. Maar Dit- doordat Wat wij moet dat deden- wat moet ik met zo'n duiks gedenken, man? Ja, ja. Dat denk nu van, wat Ja, heb ja. ik weer gewerkt? Wat heb ik weer gedaan? Ja, Wat heb ja. kom ik nu En weer een met vreemde toe? vent die mevrouw zoent. Ja, dat kan Ja, dan niet. mooi, hè? Ja. maar Ja, dat toen is vind ik het het mooiste. fijn, maar of dat... Ja, dat, maar zij vond het wel fijn. Oké. Dat zag u zo. Hey, heerlijk bedankt. Graag gedaan. En de fijne Joep, bedankt voor de cursus. Graag gedaan. Heel veel En, succes. heel veel succes jullie ook met Ja. het programma. Dit was een fijn weekend voor TV Limburg. Bedankt voor het kijken. Het is Sint-Joep, dus we moeten er ook nog een drinken, helaas. Hè? Overigens nog een drinken, ja, dat is ze. Gert-Jan, bedankt. Ja, nogmaals, vrouwen de pin erin, althans met filmen, maar niet met de stad inlopen. Fijn weekend.